Goedemiddag. Hey, goedemiddag. Kom verder. Dat is hartstikke mooi. Ik sta hier dus. Heb je een open boot of een dichte boot? Ik ben echt hoe noem je dat bootje? Hoi, Peter Kemp. U bent vooral hier voor de brug die gebouwd moet worden, geloof ik. Ons dak, dat is heel prettig dat we dat hebben vandaag. Alleen op deze manier passen we niet onder alle bruggen door. Dus dat dak, dat zal af en toe een stukje moeten zakken. Daar hebben we een mooi systeem voor. Dat klinkt als volgt. En dan komt hij in één keer naar beneden. En voor de meeste bruggen kunt u ook gewoon blijven zitten. Een enkele keer vraag ik u om een klein stukje mee te bukken bij de dak. Dus, We beginnen met het makkelijk hoor. Je hebt niet allemaal zo'n mooie boot. Als jullie nou graag nog wat meer werk lijken, dan moet je deze man zo meteen even. Van het bouwbord dat we straks gaan onthullen. En de eerste regel die erop staat is Leiden een stad van ontdekkingen. Nou, vorig jaar 2017 was voor ons het jaar van de voorbereiding van de project Valkenbrug. Dat kwam op de markt. 5 aannemers waren geselecteerd. Slechts 2 aannemers durfden het aan om echt in te schrijven. Dat geeft iets aan over de complexiteit van dit project. Van Moekel Bouw en Infra uit het Brabantse Zeeland was een van de inschrijvers. En op basis van de MV-uitslag, dus plan van aanpak in combinatie met de prijs, hebben wij dit project gegund gekregen. Nou, niet zomaar. Vooral de prijs hoor, als ze het niet zeggen. Vooral de prijs. Proficiat met deze eerste stap met z'n allen. Mooie brug, Paul. Ja, we hebben de Rembrandtbrug, dat was ook al mee. Precies allemaal vandaag. Ik zou eigenlijk iets opgeven. Denk even wat jullie een mooie kleur van deze brug zouden vinden. Dan ga ik dat straks vragen. Ik denk dat die machine wel diep donkerbruin was ofzo. Nee, ik vind het heel leuk om met jullie met Van Boekel hier op de boot te kunnen zitten. En ik grapte net over die prijs. Maar het zijn wel degelijk jullie plannen op die economisch meest voordelige inschrijving waar we zo blij mee zijn. Als het gaat om vervangen van die foutbrug. Het is een complex project. Er ligt natuurlijk een fantastisch mooie parkeergarage waar we in Leiden heel erg trots op zijn. Met een prachtig plein. We zijn nog niet helemaal klaar. Maar wel al een heel eind op streek. Daarmee ontstaat een prachtige nieuwe hotspot voor de stad. Niet alleen omdat je er zo mooi kunt parkeren, maar zeker ook vanwege een prachtig plein dat straks gebruikt kan worden voor evenementen in de stad. Waar vroeger auto's stonden. Waar het groen is, waar het goed vertoeven is. Waar die prachtige molen veel beter zichtbaar is dan dat hij altijd was. En als we dan nu na 15 jaar ook eindelijk die tijdelijke brug kunnen gaan vervangen, ja, dan is dat weer een kers op de taart voor die ontwikkelingen in Leiden. Ik vind het ongelooflijk leuk dat Van Boekel als een nieuwe partij in Leiden in ieder geval het werk gaat maken. Dat is ook altijd spannend en leuk en ook goed als je een nieuwe marktpartij in de stad hebt. Ik vind het ook een prachtig ontwerp. Ik ben daar echt heel gelukkig mee. Die 4 banen, je hebt er eigenlijk al als ook gezegd hoe het eruit ziet. En de manier waarop jullie het gaan maken met aandacht voor de omgeving en de bereikbaarheid van de stad. Hè. Een paar weekendsluitingen na misschien kan de winkel gewoon doordraaien. Dat is heel erg spannend, maar vooral ook heel erg goed als ons dat gaat lukken. En ik ben heel erg blij dat we vandaag startbouw kunnen vieren van zo'n mooi project. Nou, je kan veel zeggen van die tijdelijke brug. Ik denk niet dat hij niet sterk genoeg is. Sorry, weer. Die vaal je er niet uit. Dat ding kan je zo nog jaren laten lezen. Even inspectie, hoor dit. Komt u al bij de brug ook, hè? Ja. Ik heb dat wel eens net ook gezien. Eén overspanning. Meestal sluiten ze wat op elkaar. Moet je dadelijk lopend we vonden dit eigenlijk wel. Ja.
Ja. Als goed jezelf zo. Het is kei nat natuurlijk, joh. Dit is een beetje een antje. Dit is. Nou, die wel bedankt. Dankjewel. Jullie kennen het op werk, toch? Ja.